Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het vandaag hebben over het aandeel Global Payments Inc. En de code is GPN. Een interessant aandeel, een Fortune 500 bedrijf. En de meeste van ons zullen er nog nooit van gehoord hebben. En dat is toch wel opmerkelijk. We gaan even naar Finance Yahoo. We zien hier bij Finance Yahoo dat het bedrijf op een koers van $100.90 staat. En het is al 25,6 miljard waard. Koers-winstverhouding is op dit moment 20. En er is 1%, een kleine 1% aan dividend. Een hele goede zaak. De target is $143. Dat betekent dus dat als dat uit zou komen, er een potentie binnen 12 maanden is van 43%. Ik denk dat dat wel heel veel is en dat het daarom interessant is om naar dit bedrijf te gaan kijken. Dan wil ik even het profile gaan kijken, want dat is toch wel interessant. Het bedrijf is in Atlanta, Georgia geplaatst, hoofdkantoor. Het is een Amerikaans bedrijf en er werken 27.000 mensen. Dan gaan we even naar hun website. En dan zie je dat ze een worldwide commerce ecosystem. Ze hebben een betaalsysteem wat wereldwijd gebruikt wordt. En onder andere hebben ze dus, hier zie je hun partners, Starbucks, Taco Bell, US Bank, Philips 66, VW. Ze zijn met 4 miljoen global payment customers in meer dan 100 landen actief. En dat zijn nogal wat partijen, H&M zit er al bij. Er zijn dus bedrijven die via hun systeem het betalingsgebeuren regelen. Nou, dat is een goede zaak. Wat hebben ze dan onder andere? Daar kunnen we hier naar kijken. Payment acceptance, point of sale. Dat is wat ze hebben. En de verschillende oplossingen. Ze hebben 4,6 miljoen bedrijven. 1500 financial institutions. 4000 technische partners. En meer dan 100 verschillende industrieën waar ze in actief zijn. Sectoren als het ware. Een groot bedrijf, blijkbaar, maar ik ken het feitelijk ook niet. Ik had ook zoiets van, ja, wie zijn dan Global Payments? Maar goed, het is een Fortune 500 bedrijf en dat is dan al heel wat. Nu heb ik net gekeken even naar hun filmpje van, oké, wat hebben ze? Maar het komt op feiten neer op, je hebt een bedrijf en je wil een online betaling of in je winkel een betalingregeling hebben. Dus gewoon een kasregister en het moet allemaal geregeld worden. En dat kunnen hun. Helemaal geen gekke dingen. Het werkt en het werkt simpel. Je kan het snel implementeren. Dus dat is goed en dat doen ze dus ook netjes. Nou, dan gaan we terug naar het bedrijf zelf. Dan gaan we even naar de statistiek. Dan zien we dat de koers-winstverhouding volgend jaar naar verwachting 8,67 is. En de pechratio is 0,36. Dus dat is al heel gunstig. We zien dan voor de korte termijn 43% potentie. We zien voor de lange termijn onder de 1. De pechratio is koopwaardig. Onder de 0,5 zeer koopwaardig. Dan zie je dus dat dit een zeer koopwaardig aandeel is voor wat betreft de langere termijn 5 jaar. Dan naar de profitability. Profit margin 13,4. Operating margin 21,95 zijn nette cijfers. Management effectiveness, dat is wat minder. 2,91% return on assets en return on equity 5,91%. Dat valt me dan tegen. Ook de omzet met een kleine 10 miljard valt dan wat tegen. Het bedrijf is zelf al 26 miljard waard. Dan valt de omzet wat tegen. Maar goed, ze maken er wel een flinke winst mee, dus dat is prima. Je ziet dat de groei nog steeds er is. 5,6% op jaarbasis. Dan is er in het bedrijf 2,1 miljard aan cash. Er is 18 miljard aan schuld. Maar de vrije kasstroom is 2 miljard. Dus dat is op zich is dan die enorme schuld niet een direct probleem. 1% aan dividend. En het is 20% van de winst. Dat is helemaal niet zo'n slecht verhaal. Er is wel een 2,35% short positie. Dat is dan wel behoorlijk hoor, dat moet ik wel zeggen. Houders. Wie zijn de houders van dit bedrijf? Nou, dan zien we dat Vanguard en BlackRock en State Street erin zitten. Maar niet met overdreven grote posities. Dus dat is dan wel, ze houden zich redelijk in, moet ik zeggen. En dan heb ik nog niet gekeken naar de insiders transacties. Dus dat is voor mij ook een verrassing hoe dat erin staat. Ja, dan zien we dat de managers, de interne managers, dat die aan het verkopen zijn.
niet overdreven veel, maar ook hier was in december vorig jaar ook weer een verkoop om 133. Nou ja, en hier november 112. Dus die zijn gewoon structureel aan het verkopen. En dat is dan wel op een prijs hoger dan nu. Maar aan managers, daar moet je het niet van hebben. Dan de analisten, 34 maar liefst. En die zijn eigenlijk, als ik zo kijk, neutraal over wat er gaat gebeuren. Dat is niet zo'n verschil met 90 dagen geleden. Dus dat valt allemaal mee. Dan de financials, die vind ik wel belangrijk. Hoe ziet het eruit? De omzet, zie je, is hoger en lijkt nog steeds toe te nemen. Dus dat is een goede zaak. Dan de balans. En ook die neemt toe en is het hoogste punt ooit. Dus dat is allemaal netjes. Dus daar hebben we als bedrijf zijnde, ziet er goed uit. Dat is degelijk, alleen de management is constant verkopen. Dan zie je hier de koers zoals die is geweest. En we zien dat de top is bereikt in 21. En, even kijken, dat is in april geweest, 2021. En daarna, want toen was de koers 217, daarna is die koers meer dan gehalveerd. En we zien dat we net onder een bodem zijn gekomen. En ik trek even een lijntje, die gaan we zo meteen wel terugzien, vermoed ik. Als ik die lijn hier trek, van hier naar hier, dan zie je, ik heb hem niet recht getrokken, maar hier pakken we wel keurig over die lijnen. Dit is helemaal keurig. Dit is een belangrijke lijn, die bodem. Nou, dan zou je hem eigenlijk recht willen hebben. Dat is niet gelukt op dit moment. Dan zou ik hem, als ik hem recht zou trekken, dan zou hij ongeveer hier komen. Nou, dat kan ook. En dat is helemaal geen slechte zaak. Dan zie je dat hij, dan gaan we even kijken wat dichterbij. En dan zie je hier die lijn ook nog steeds lopen. En dan hebben we dus net getest. Nou, als we nu op 5 jaar kijken, dan zien we dat de MA50 nu omlaag gaat en dat de MA9 daaronder zit. Dus voor die 5 jaar zie je van ja, dit is niet het moment. Kijken we naar de 2 jaar, dan zien we nog steeds hetzelfde. We zien die MA50 net naar beneden gaan en die MA9 daar nog fors onder zitten. We zien dus wel dat die bodem geraakt is en dat we nu een stukje herstel zien. Dan 1 jaar. Ja, dan zie je dat die MA9 al flink stijgt en er bijna komt en de MA50, die zie je dat die aan bodemen gaat. En dan gaan we naar 3 maanden. Ja, dan zie je hier ook dat die MA9 al bijna door die MA50 heen gaat op die korte termijn. En dat maakt dan dat het potentieel interessant is. Nou, waar zou ik dan op wachten persoonlijk? Dat is dat die MA50 weer omhoog keert. Dat vind ik wel belangrijk, dat die langere termijn, dat die positief is, dus dan moet je nog even wachten. En dan moet die MA9 erboven komen. Dat zou dan het mooie moment zijn. Dus ik vind het nu nog niet het moment om in te stappen, maar die pechratio van 0,36 maakt dit wel interessant. Dus in die zin, een techbedrijf, in de betalingen, dat is gewoon een goede sector, want we doen nog steeds meer en meer op online gebied. En een mogelijkheid dat het binnenkort hier een koopsignaal komt. Ik zeg niet dat het er komt, want dat moet maar blijken. Want als die koers die is de laatste dagen weer omlaag gegaan, als dat doorzet, dan gaat dat koopmoment er nu nog niet komen. Dus vandaar dat ik zeg, wacht het even af. Maar de MA50 omhoog keren voor die 3 maanden en de MA9 er positief doorheen, dan is er een koopmoment. Dan zou ik dit interessant vinden. Ik heb de aandelen zelf niet. En dit is geen koopaanbeveling, het is geen beleggingsadvies als zodanig. Hier kan je zelf naar kijken, is dit een bedrijf waar ik in zou willen investeren? Is dit een aandeel wat ik zou willen hebben? Dat moet je helemaal zelf doen, want iedere belegger is anders. En ik kan je niet zeggen van dit is voor jou dus de beste belegging. Want ik ken jou niet, ik weet niet wat voor belegger jij bent. Maar ik ga eens kijken naar dit bedrijf, kan je in ieder geval wijzen op zo'n interessant bedrijf als deze. Want ik denk dat het zeker een interessant bedrijf is. En ook goed om te kijken of dit misschien een interessant aandeel voor je is. Daar wil ik het voor nu bij houden. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!